volgende spektakel op die zondagmiddag. Wie gaat er meedoen aan het Sweetie Ticket? De zwijntjes die zijn niet zomaar uit hun hok geplukt. Deze beide zwijntjes die zijn al 2 weken in trainingskamp. En wat houdt dat in? Nou, dat betekent dat ze op een biologische boerderij geweest zijn en daar gewend zijn aan de buitenlucht. Ze gaan niet meer verbranden in de zon. Ze hebben lekker gevroed in de modder. En wat nog wel het allerbelangrijkste is, ze zijn gewend geraakt aan het geluid. Want bij hun varkensverblijf, daar zijn muziekbandjes gespeeld, ballonnen, wapperende vlaggen. Linkerzijde, hebben we 9. En vervolgens, jij bent Jochem David uit Amsterdam. Amsterdam! Maarten Lohman uit Haren. Haren, sorry hoor, nee, weg al. René Ollegien, hij lukt het wel. Oké, jij bent Mars Holberg. Ook Lutterberg. Jeroen Hoopberg. Ook uit Lutterberg. Lutterberg. Ja, op mijn Hagenkamp, in ieder geval een gedeelte. Wat voor de maker, Nijverdal. En jij bent Lutterberg. Ja, oké. Lutterberg, Amsterdam, Haarlem, heel Nederland door, zo eentje. En dat onder leiding van een nieuwe scheidsrechter, dames en heren. Geef hem een welkomstapplaus, Mark Kogelboom! Yeah. Kandidaten klaar. Scheidsrechter klaar. Gaat-ie! Dames en heren, dat is altijd een beetje de superklasse, zeggen we. Het zonnetje breekt door. Ze gaan als gladiatoren gaan ze door de arena. Het is gewoon niet te geloven. Die geven elkaar geen duimpje toe. Oei, dat was een centimeter. Oh, en hij heeft iemand wortels meegenomen, zie ik, om het varkentje te lokken. Ja. Oh, ja. Nou ja, varkens eten geen wortels. Wortels zijn voor konijnen. Nou. Daarom heb je nog een bril. Eens eventjes kijken. Ja, ik kan niet, haast niet meer herkennen wie het is. Ja, panorama naar voren, naar voren. Oh, ja, bijna voor. Zij, ja, Mark blaast op de fluit. En de bel, jongens, de bal. Wie was dat? Dit was de tikker. Maarten. Maarten, en jij had de bel. Lars had de bel. Maarten door naar de volgende ronde. En Lars. Mark, ik heb even overlegd met veearts Lisbeth. En Lisbeth zegt, Paulientje José is heerlijk bezig. Mark, daar. Deel met elkaar, En ik moet je zeggen dat ons Josetje zo ligt te genieten hier in de modder. Op haar zonnestrandje. En ik, oh jee, daar komen die kerels aan, zeg. Ik lach hier zo lekker. Oh, wat een tempo hebben ze. Je moet nou echt opletten, want ze gaan allemaal als een idioot tekeer. En dat is alleen maar een voordeel bij dit spel. Oei, dat ging er kort langs. Oh, dat ging er kort langs. Dat gaat helemaal goed. Eens even kijken. Lekker web. Jij moet je even opdraaien. Shirtje, lekker web. Nee, andere kant op. Gestreept shirtje. Ja. Naar links, naar links, naar links. Lekker web naar voren, naar voren. Lekker web. Centimeter. Oei, bijna, bijna. Centimetertje. Centimeter. Ja. Jongens, jullie trekken bijna alle zwarte shirtjes aan. Dat is voor de herkenbaarheid wat minder. Ja, oeh, ja. Frontaal. De bel, jongens, de bel, de bel. Lekker weg heeft gebeld. En de spijkerbroek heeft Josetje aangetikt. Goed zo. Lekker, wie had de bel? Wie had de bel, jongens? Mark, wil jij zo wel? Zoals je doet. Nou, daar gaan ze. En Josetje die loopt langs de modderbak naar achteren. Ik moet zeggen, jongens, ik vind jullie een beetje tam. Ah, front. En wie is het? Zij het? Nee? Jawel! Frank die heeft getikt. Frank was de tikker. En wel door. Hoi, ben je? Deel ons aan. Ja, dat is niet. En sommige glijden niet naar beneden, maar die duiken wel naar beneden. Oh, jongens, wat een tempo.
gooien, de man daar aan de zijkant. Je zal maar even op als zeker niet uit het water ervan kunnen komen. Kom maar op! En je hebt zeker niet echt een beetje van ons sluitje. Hij komt nu alweer. Oei! Dat ging er heel kort langs. Dat ging er heel kort langs. Oh, hoe zit je? Hoe zit je? Ja, ja, zwaai met jou, hè? Wie was het? Bel! Bel, Bel, oh jongens, Bel! Bas! Ja! Dat was deze 10 meter jongen. Jij had Bel, je bent Ruben. En wie was de tikker? Koen! Koen de tikker! 2 voor de volgende ronde. Alvast, geraal maken! Dan als ze ook vond het heel snel. Jeroen Berg, Emiel de Kakker, Michiel van der Vries en Jeroen Jokson gaan opdragen hier in de winkelslicht. Ja. Oké, okay. Dat willen we natuurlijk allemaal eens en allemaal zien. Hij geeft wel eens. Dank je, Sarsenaar! Klaar. Het vakje! Oei! Wow, wat is je niet eens? Hey, gebeurt het toch allemaal? Ja, goed zo, Jochem, die had het wel, ja? Jos pak je wel mee, maar Truus laat je helemaal niet in. Dus jongens, rechts omkeert. Truus is helemaal bij het begin. Truus is bij de waterbak. Het is gezellig. Het is hier mooi. Het is smoeig. Ja! Maar nu goed wel! Wel, jongens, jawel! Wat? Ja! Oké. Okay. Even kijken, de bel die was voor Frank, volgens mij, ja. En... die jongen met een millimeter kapsel. Ruben! Ruben! Ruben het gat hem! Ruben het gat hem! Oeh, kijk eens, Jochem, leef je uit, jongen! Oh, heb je wel eens eerder een vakje voor zo'n dichtbij gezien? Nee, ik woon 3 hoog achter. Wat een vakje, oh, heerlijk zeg. Daar kan toch geen beauty farm tegenop? Nou, dan zo, wanneer? Hoe is het bevallen? Het is goed bevallen, maar ik heb een beetje van kritiek. Vertel. Ik ben namelijk vrij onzeker van het feit dat ik het vak getikt heb. En ik heb een voordeel van een cameraman en twee cameravrouwen meenemen is dat je daar waarschijnlijk bewijs van hebt als het zo is. Dus we gaan ons even beroepen en terugtrekken, even de beelden bekijken. We gaan de beelden terugzien. En dan dienen we wellicht later nog een protest in. Oh, oh, oh. Dames en heren, kom de privé! Want daarin staat het echte verhaal. Ja, maar hij zei al, zo'n harige kerel bestaat niet. Dus nee. Hij zei, ik heb het vaker getikt. Het is een democratisch land. De beelden zullen het bewijzen. We gaan het kijken. En maar als dat zo je is... Je vond het wel leuk verder. Het was een geweldige ervaring. En ik ook gewoon nog een keer. Daarom doet ze moeilijk natuurlijk. Als dat zo is... En de beelden zullen dat wellicht uitwijzen. Dan word je gewoon bij de volgende halve finale ingedeeld natuurlijk. Oh, ja. Zo zijn we dan ook nog wel weer. Wel ja.